Regata is een wedstrijd op water. En de regata van Bonaire is een sailing regata, dus dat betekent het gaat over het zeilen. Dus een heleboel mensen denken dat de regata het grote feest is met dans en zo. Nee, regata is gewoon een wedstrijd op water. Dat is de regata. En we hebben onze bekende, beroemde sailing regata die we nu voor het 46e keer dus organiseren op Bonaire. We zijn maandag gestart, of zondag eigenlijk, met de skippersmeeting hier bij KC Regata. Het is een heel belangrijke vergadering van de kapiteinen om door de regels te gaan, om te kijken of alles goed in elkaar zit. Dus de technische aspecten van de race. En we zijn maandag gestart, een hele mooie dag. Een goede race, want we hebben de blessing dit jaar dat we hebben wind. En iedereen wil echt met de regata, wind is het belangrijkste aspect van de race. En dat hebben we, goddank. Vrijdag is dan de laatste regata dag, de wedstrijd. Dus vrijdag is ook een groot feest hier bij KC Regata. Want een heleboel bedrijven dus werken alleen maar een halve dag. En dan gunnen ze hun werknemers en iedereen komt hier om met de regata aan de waterkant te feesten, een feest vieren. We hebben bandjes die hier gaan spelen. En dat gaat tot ongeveer 6 uur, half 7. Want de vrijdagavond hebben we ook hier de prijsuitreiking. Maar Bonaire is een heel speciale regata. Dat is een regata waar we alle categorieën die meer dan 3 of 4 zijn, die kunnen racen. Dus een nieuwe categorie kan altijd erbij komen. En dat betekent dat al deze categorieën dus in onze regata meedoen. Dus dat maakt het een speciale regata. De un buen ambiente, esta trace amistad, gozando en la más bonita, arriba nos catena, tapa bonita vela, tapasa nos costará, arriba na tu nación, puta viva participar. Ik doe al jaren mee, ongeveer tussen 29 en 30 jaar geleden ben ik ermee begonnen. En ik heb het geleerd van anderen. Ik heb het geleerd bijvoorbeeld van Dui Diaz, van Joppie Soliano. Ik heb het ook geleerd van een andere vissersman, meneer Luti Kranen. Dus alles wat ik geleerd heb al die jaren, probeer ik over te brengen aan een nieuwe groepje. Dus deze jaar zijn we begonnen met 10 van deze jongens. En ik heb hem dan begeleid om hem te leren om die bootjes te bouwen. Dat is precies wat ze hebben gedaan. Ze hebben samen met mij voor 3 maanden lang hebben ze een cursus gekregen om bootjes te bouwen. En dit zijn hun bootjes. Leuk, het was leuk. We hebben op Aruba gegaan, racen. Ja, we hebben niet gewonnen naar Aruba, maar hier hoop ik dat we gaan winnen. Ja. De eerste race is deze boot, de tweede plaats vandaag. Dus we hopen dan dat de volgende dagen ook dat we meer puntjes halen. Die puntjes zullen dan worden opgeteld op de laatste dag. En wie dan de meeste puntjes heeft, wordt dan de kampioen in die categorie. Dus deze bootje staat goed vandaag met tweede plaats. En tweede plaats is goed voor 9 punten. Eerste plaats 10 punten, dan 9, dan 8 en 7. Dus vandaag heeft deze bootje een hele goede positie. Hij heeft 9 punten, want het is op de tweede plaats. Dus we hopen morgen dan en overmorgen weer een hoge punten scoren. Dus jullie bootje, ik zeg jullie bootje staan zeer goed met deze race, tot nu toe. Het is een zeer dure sport. Een van die bootjes alleen is bijna $350 aan materiaal en werk en alles. Dus ik hoop dat wij ook bijvoorbeeld meer sponsors krijgen om deze jongens te kunnen helpen. Of om mij te kunnen helpen, om weer die jongens te helpen. Om meer bootjes te bouwen. De plan was dat elke jongen in de groep, het waren 10 jongens, elke krijgt 3 bootjes.
Dus totaal 30 bootjes. Maar de financiën was niet genoeg. Maar we hebben wel 10 bootjes gehaald van de 30. Dus ja, iedereen. Ja. Dus we technisch missen wij nog 20 bootjes. Als zij een kleine bootje kunnen varen, straks kunnen ze ook een grote boot varen. Waarom? Want dezelfde technologie, alles wat een grote boot heeft, heeft een kleine bootje ook. Dus je kan heel gerust deze jongeman op een hele grote jacht zetten. En als je hem zegt bijvoorbeeld, breng de jacht naar Curaçao, hij zal dat technisch kunnen doen. Want hij weet precies al met het kleine bootje hoe het moet. Dus vanaf het kleine bootje weet hij de techniek en alles om het grote bootje te kunnen varen. Dus dat is het goede. Zou je dat durven? Ja. Raíz de un buen ambiente, esta trace amistad, gozando y la más bonita, arriba no se apena, tapa tu bonita vela, la pasa nos costará, arriba na tu nación, puta pipa participar. Acompañaba y votó macacé. Día la mi regata, cana buena y robo mesteca. Dos navegantes cubrió. We hebben tijdens de regatta ook een BMX-activiteit. En dat zal naast de Cassie Regatta zijn bij de Visserspier. En ja, het is gisteren al begonnen. Vandaag hebben we dan de eerste competitiedag en morgen tweede competitiedag en ook prijsuitreiking. Wat we gaan doen is gewoon proberen zo gekke mogelijk trucjes te doen aan beide kanten van de pier en gewoon iedereen een beetje enthousiast houden, een showtje geven en nog wat te doen in de regatta. Fascina engrandecer. Ella te anda saliendo, pasando el rondi nos costará. Arriba la Niquitram, a pipa coordinador. Día la mi regata, cana, bonero,